De moezenpleeg had voor 23 miljoen euro skeer veroorzaken om boerenlaan in Friesland. 900 boeren binnen 30 troffen. Bij gewoon boeren rint de skeer op ont een ton. De kans op herhelling van de moezenpleeg is grut. Het droege laan is onttrekkelijk van moezen. Een dikke 3000 kilometer aan dieken wordt inspecteerd door het wetterskip. Deze skou bad alle jaren in deze tijd. Als de jest warmen dien binnen en de begroeiing nog leeg is. Het wetterskip verwacht het net volle skeer te vinden, omdat Aroene Jest de stevige stwarmen uitbleunen. Een van de wichtigste archeologische vindsten van Friesland wordt nu digitaliseerd. De fibula van Winaam wordt van alle kanten op de foto zetten. Dat bad in het depot van het Fries Museum. De mantelspjelde komt uit het jaar 600 na Christus en waard voen in de terp van Winaam. Joen wordt het koud. Vannacht matige frost en kans op gledens. Het wordt min 6 of min 7. Morgen eerst bewolking, maar wat rein, sneeuw en kans op ijzel. Nachts frost en het kan weer glad worden.